Frederik is 27, zijn leven is geteend door muziek. Hele dagen op zijn kamer is verenigd met zijn klik. Zijn tijden schrijven zotte teksten, maken tracks en droppen zakken zotte freestyle. Soms is het niet echt, maar het moment dat iedereen onder zijn kot is Frederik nog aan het gaan totdat de zon alweer een post is. Nu vind iets magisch en creëren dat moment gebeten door een lyrische bacterie. Schrijft die tekst achter tekst. Een pubtrains had die toet op het uiterste. Zijn gele ziel zet in zijn stil, niches te uiterlijk. Maar innerlijk is Frederik verliefd op het moment dat de snare naar de kick lacht op het chille beat. Het is niet bekend naar het voor homies en familie. Heeft wat feestjes, maar is niet zoveel bezig met de visie. Je wilt rappen, maar ook al doet die letters uit zijn pen, is die bijna niet gehoord. Is een rapper zonder stem. Underground, gekend bij een select publiek, maar niemand die je talent ergens ontdekt. De fact, je hebt wel wat te zeggen, maar zit klem en de zie je in een sensje, maar een rapper zonder stem. Underground, gekend bij een select publiek, maar niemand die je talent ergens ontdekt. De fact, je hebt wel wat te zeggen, maar zit klem en de zie je in een sensje, maar een rapper zonder stem. Frederik had als een zwaarder is een trip. Een paar open shows is een flow werd opgepikt. Zijn skills op de mic zijn nice en dat werd opgemerkt. En plotseling was Frederik gesigned. Een stroomversnelling, 3 clips op 2 maand dit. En al zijn oude zorgen en frustraties was die quit. Een album met bekende producers lag in verschiet. En de optredens volgen rapper dan dat ik heb voorzien. Achter een ende wordt te druk en wat te velen. Totdat ze drummer en mijn middeltje komt dan bevelen. Probeerde ik wat coke, daarmee bleef je presteren. En doordat hij niet van wilt hij het proberen. Dan laat hij meer en meer beïnvloeden door de fame. Nu rapt hij niet meer over prinsessen, maar over beven. Verblind door het geld en de sterkte van het trend. Is die achter al die dit nog als een rapper zonder een stem. Succes, gekend bij iedereen, maar niemand die je kent. Nog nooit dat zo alleen en met jezelf gebest. Nu met je fretter op een scherm, maar je zegt niet wat je zit, een rapper zonder stem. Succes, gekend bij iedereen, maar niemand die je kent. Nog nooit dat zo alleen en met jezelf gebest. Met je fretter op een scherm, maar je zegt niet wat je zit, een rapper zonder stem. Frederik is bijna 37, volledig kookt op. De laatste jaren veel te heftig aan het forceren. Zijn leven staat op het randje van ontploffen. In de middag wakker worden en ze sloffen. Een flesje whisky vasten van het moment dat hij zijn voeten uit zijn bedden zet. Al jaren niet, hij staat niet meer voor ergens nog een set te rap. De cash royalties en de reclamespots. En zit in zulke mansion dat zijn label hem had aangekocht. Maar het is gedaan met de pret. Er wordt geweigerd nog te beunen op hun kosten. Maar ze kotsen van zijn cijfers, zegt niemand op zijn platen. Het internet zijn fans afzitten van de binnenpretten op zijn laatste track aan het gaan. En is hele fucked up en niks meer te zeggen. En geen flow niet meer like vroeger. Is nog maar een fragment van wat geweest is. Nu is hij ergens onbestemd zonder te communiceren. Een rapper zonder stem. Fucked up, gebroken en gebrizzeld. En iemand is het echte kring die het heeft verriddeld. Nu is de hoofd verloren, het is sterfte bekend. Maar bluft achter de jaren, toch een rapper zonder stem. Fucked up, gebroken en gebrizzeld. En niemand is het echte kring die het heeft verriddeld. Nu is de hoofd verloren, het is erfte bekend. Maar bluft achter de jaren, toch een rapper zonder stem. La voix contrôle les esprits. I do not speak so much as he does. That is not kind. You're right. Excuse me, old man. That is all right. Même quand le son est pourri, la voix contrôle les esprits. La voix contrôle les esprits.